Wachtlijsten voor ziekenhuisoperaties door corona en griep. Soms zijn we ook echt een hele middag bezig om te kijken of we nog voor de andere dag 2 patiënten kunnen vinden, omdat die 's ochtends op het laatste moment afgevallen zijn. En verder in deze Zeeland nu. Politie houdt nog 2 verdachten aan. En project helpt met speciale rolstoelen. Goedenavond. De operatieplanning van ziekenhuis ADRZ draait al maanden overuren. Het is elke dag door corona en een griepgolf een enorme puzzel om zoveel mogelijk patiënten in te plannen. Voor patiënten zelf betekent dat langer wachten op je operatie of kort van tevoren horen dat je toch geopereerd kan worden omdat er iemand anders is uitgevallen. Het ziekenhuis mag patiënten die corona hebben gehad door een landelijke richtlijn 7 weken niet inplannen, omdat het risico op complicaties dan groter is. Op dit moment maakt het lastig, is dat wij toch heel veel patiënten die wij bellen voor een oproep voor een operatie, COVID hebben of COVID hebben gehad. Dan moeten wij toch weer kijken of we patiënten kunnen vinden voor bijvoorbeeld de andere dag. Dus dat maakt de uitdaging. We moeten kijken, hebben we genoeg personeel op de afdeling? Zijn er genoeg bedden? Het OK-personeel, alles wat erbij komt kijken, maakt het een complex verhaal en dus die uitdaging waar we dagelijks mee bezig zijn. Het vervelendste is als het ziekenhuis patiënten moet afbellen, omdat een operatie vanwege ziekte onder het personeel niet door kan gaan. Het zijn vervelende telefoontjes, maar ja, we hebben alle begrip voor de patiënten en we proberen de patiënten ook zo goed mogelijk te woord te staan in dat geval. Ik kan me voorstellen dat niet alle patiënten even begripvol terugreageren. Nee, dat klopt. Nee, we kunnen echt hele verdrietige mensen aan de telefoon hebben, maar ook hele boze mensen. Dat snap ik, dat zijn emoties die eruit komen op zo'n moment en die is bij iedereen weer anders. Er was veel verzuim, wat zorgde voor grote problemen. Toch is de uitval onder het personeel nu wel flink aan het afnemen. We willen natuurlijk met elkaar zoveel mogelijk opereren. Ja, dat is op zo'n moment lastig, want je hebt heel veel verzuim, dus je kunt niet extra opereren. Dus we zijn blij dat het verzuim afneemt. Dat geeft zicht op meer operaties, zodat we iets kunnen doen aan de lange wachtlijst. Ziekenhuizen legden tijdens de coronatijd tijdelijk de planbare zorg stil om plaats te maken voor mensen met corona. En ook nu zorgt corona, maar bijvoorbeeld ook nog de griep, voor een uitdaging, met name op korte termijn. Als er vandaag iemand uitvalt voor morgen, dan is het lastig om iemand te vinden die op zo'n korte termijn geopereerd wil worden. Soms zijn we ook echt een hele middag bezig om te kijken of we nog voor de andere dag 2 patiënten kunnen vinden, omdat die 's ochtends op het laatste moment afgevallen zijn. Dus goed, voor ons een hele mooie uitdaging, maar wel elke dag kan het echt wel een flinke puzzel zijn. Fijn, dank u wel. Het ziekenhuis verwacht nog in ieder geval tot na de zomer extra operaties in te moeten plannen om alle uitgestelde operaties in te halen. De verwachting is dat van het najaar de wachtlijsten weer terug zijn op het normale niveau. En bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen is de situatie niet zo nijpend, omdat daar minder operaties in te halen zijn. De politie heeft nog 2 verdachten aangehouden voor het steekincident afgelopen zaterdag bij de Jumbo-supermarkt in de Vlissingse wijk Pauwenburg. Bij deze 2 verdachten gaat het om een 33-jarige vrouw en een 16-jarige jongen, ook uit Vlissingen. Het totaal aantal verdachten komt daarmee op 5. Bij het incident raakte een 23-jarige Vlissinger gewond. Hij ligt nog steeds in het ziekenhuis. De politie heeft hem vanwege zijn gezondheidstoestand nog niet kunnen spreken. Bij een ongeluk op de Vogelweg in Hengsdijk is een 75-jarige man uit Hengsdijk overleden. De man botste iets voor 1 uur vanmiddag met zijn auto tegen een andere auto. Het is nog niet duidelijk wat er gebeurd is. De politie onderzoekt natuurlijk de toedracht van het ongeval. De Vogelweg was in beide richtingen enige tijd afgesloten. Het gemeentebestuur van Vlissingen moet toch nog eens kijken hoe ze toeristen beter kan waarschuwen tegen gevaarlijke golven op het badstrand. Dat wil de partij Soeburg-Ritem, de PSR. Geregeld komen strandgangers in de problemen door krachtige golven van langsvarende schepen. De PSR reageert op berichten dat er voorlopig geen alarmsysteem komt dat afgaat bij zo'n gevaarlijke hekgolf. De partij wil zelf nu extra borden of een ander waarschuwingssysteem. Dit geluid klonk weer om 12 uur door de provincie, maar niet overal.
Dit is de Mortieren, een moderne nieuwbouwwijk in Middelburg. Ze hebben hier eigenlijk alles wat de mensen willen. Grote huizen, groen, centrale ligging naast de A58. Maar één ding ontbrak vanmiddag om 12 uur. Het geluid van de test van het alarm. De reden ervoor is volgens de gemeente Middelburg en de veiligheidsregio simpel. Hij is uitgezet omdat er bovenop een nest zou zitten van aalscholvers. Aalscholvers zijn beschermde vogels en die willen ze niet verstoren tijdens het broeden. Maar volgens omwonenden die niet op camera willen reageren, zit er helemaal geen nest. Ze zien bovenop de paal regelmatig aalscholvers zitten die de vleugels drogen. Maar van een nest zou geen sprake zijn. Hoe zit het nou precies? Wij zoeken het uit. Dat doen we met een drone, zodat we goed bovenop kunnen kijken. En wat blijkt, de buurman had gelijk. Behalve wat vogelpoep is er geen spoor van vogels te vinden. Dus het luchtalarm kan volgende maand gewoon weer aan. Sporten moet voor iedereen mogelijk zijn, ook voor mensen met een beperking. Maar toch gaat dat in de praktijk niet altijd even makkelijk. Aanvragen voor sporthulpmiddelen via de Wet Maatschappelijke Ondersteuning, de WMO, die worden niet altijd toegekend, waardoor sporters met een beperking lang moeten wachten op bijvoorbeeld hun sportrolstoel. Het project Uniek Sporten biedt een oplossing. Dit is Ruud Groeneveld uit Noord-Gouwen. Ruud heeft een kraakbeenblessure, waardoor hij niet meer aan het valide basketbal mee kan doen. Nu speelt hij rolstoelbasketbal bij RBVM in Middelburg en heeft daarvoor een speciale rolstoel nodig. Hij is heel compact, waardoor ik heel snel kan draaien. De wielen die staan ook schuin. Dus dan kan ik echt met macht door de bocht heen gaan zonder dat ik omval. Voor de rest heb je hier anti-tipwieltjes voor en die heb je ook achter. Ja, eigenlijk kan ik daardoor niet omvallen, zowel voorover als achterover niet. En dat is natuurlijk super voor de rolstoelbasketbal. Hoe lang heb je deze nu? Een paar maanden, denk begin januari. En hoe lang heb je erop moeten wachten? Te lang. 2,5 jaar. Ja. En je hebt hem nodig? Ja, zeker. Om te basketballen wel. Ja, 100%. Ja. Een sportrolstoel wordt op maat gemaakt en kost tussen de 4.000 en 7.000 euro. Er hangt dus duidelijk een prijskaartje aan. De aanvraag loopt via de gemeente, via de Wet Maatschappelijke Ondersteuning, de WMO. Voor Groeneveld verloopt dat niet soepel. Zijn aanvraag wordt eerst afgewezen omdat er twijfel is over de noodzaak van een sportrolstoel om te kunnen deelnemen aan de maatschappij. Ook al omdat Groeneveld al werk heeft. Vond je ervan? Ja, een beetje jammer tot erg jammer. Ja. En dan toch proberen gewoon vol te houden. En ja, ik heb een paar aanvragen de deur uit gedaan, ook in een hoger beroep gekomen. Ja, en dan uiteindelijk na al die tijd kwam er een andere stichting. En dat gaf opeens wel mogelijkheden. Want het sportplatform Uniek Sporten voor mensen met een beperking bood uitkomst. En Sport Zeeland, het provinciaal sportorgaan, is erbij aangesloten. Zodra mensen sporthulpmiddel nodig hebben, mensen zeeuwen die een fysieke beperking hebben, die dat nodig hebben, die kunnen daar dan een half jaar lang gebruik van maken. Dus die kunnen kiezen voor een tennisstoel, een sportrolstoel, een lichtbike of een vast frame of een handbike. Zodat ze kunnen proberen van, is deze sportvoorziening niet voor mij, bevalt me die? Zodat ze dat een half jaar kunnen proberen om daarna een aanvraag te doen. Groeneveld is er blij mee, want hij kan eindelijk weer basketballen, dankzij Uniek Sporten. En in plaats van wachttijden, was het eigenlijk bij mij binnen 2 weken al voor de bakker. Omdat ik ook een afwijzing van de WMO had, ja, kon ik dat gewoon opsturen en is die toezegging snel gekomen. En kon jij weer lekker gaan ballen? Ja, eerst nog even dan de aanvraag thuis voor de sportrolstoel, die moest dan gemaakt worden. Het is allemaal handwerk, dus daar is, ik denk ook nog 3,5 maanden overheen gegaan. Maar ook dat weer de moeite waard, want dit zit als gegoten. Ik ben er uitermate blij mee. Ook bij RBVM in Middelburg zijn ze blij dat Groeneveld meedoet. Er zijn 2 teams waarvan het eerste team misschien wel hoopt te promoveren naar de eredivisie. Ja, en met het eerste team proberen we echt goede resultaten neer te zetten. Dat we misschien volgend jaar nog een stapje hoger kunnen gaan spelen. Zon en wolken wisselden elkaar vandaag af in Zeeland, maar het bleef overal droog, zoals hier in Serenhoek. Bloeiend geel koolzaad in de polder. En ook morgen wordt zo'n half bewolkte dag, later deze week dan wel weer wat buien. En later krijgt u nog een uitgebreid weerbericht van onze weerman. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond.